Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij. In deze video ga ik het hebben over innerlijk kindwerk. Ik zeg jullie heel vaak dat ik innerlijk werk doe. En dat klopt, dat doe ik ook. Maar innerlijk kindwerk is weer iets anders. Het is ook innerlijk werk, maar wij zijn volwassen geworden, zo moet je het zien. We zijn gegroeid, wij hebben niet meer het lichaam waarmee we geboren werden. Dat was klein, je bent baby geweest, je bent peuter geweest, je bent kleuter geweest, je bent puber geweest, adolescent, jongvolwassen, volwassen. Zo moet je het zien. Alleen wij vergeten dat dat innerlijke kind wat wij, of dat kind dat wij ooit geweest zijn, dat dat nog in ons zit. Dat is en dat heet ons innerlijk kind. En er zijn zoveel aha-momenten bij mij gekomen. Zoveel eureka. Ik heb het, ik snap het. Ik heb ook vaak gezegd van ja, hallo, ik ben ooit gepest geweest. Dat is 30 jaar geleden of zo. Weet ik veel hoe lang geleden. Get alive, get over it. Wat ik op dat moment zei en deed, is mijn innerlijke kind verwaarlozen. Het klinkt heel heftig, maar het is ook gewoon zo. Dat kleine kind wat gewoon verdriet heeft gehad en pijn heeft gevoeld en zich niet gehoord, niet gekend of ja, gepest heeft gevoeld in dit geval, dan op school door andere kinderen afgewezen. Iedere keer heb ik dat weggeduwd. En door dat ook zo te zeggen, ben ik nu geconfronteerd geworden met, hey, ga eens eventjes lekker voor dat kind zorgen. Want dat innerlijke kind, wij in ons lichaam zijn wij gegroeid. Ik ben volwassen geworden. Maar dat kind zit nog in mij. En dat kind zit ook nog in jou. Jij hebt ook nog jouw innerlijk kind. Iedereen heeft een innerlijk kind. Alleen is de vraag, hoe ga jij met dat innerlijk kind om? Verwaarloos je het? Negeer je het? Of luister je ernaar? Koester je het? En dat is het verschil. Want jij bent de volwassene. En het kind, daar moet jij voor zorgen. Dus jij zorgt voor jouw eigen innerlijke kind. Doe je dat niet, moet je innerlijk kindwerk gaan doen. En daar ben ik nu mee bezig. En dat is heftige shit, want er komt oude pijn naar boven. En je voelt je schuldig naar jezelf toe. Van hey, ik heb gewoon, als dat mijn kindje zou zijn, dan zou ik daar heel erg goed voor zijn. En dit is je eigen innerlijk kind en daar ben je niet goed voor. En wat ik nu ook achteraf besef, van hey, die keer dat ik heel vaak, ik had een periode dat ik heel vaak zat te schommelen. En als ik nu een schommel zie, dan heb ik ook nog wel de neiging van ik ga erheen. En het moment wanneer ik dat doe, dan voel ik me ook prettig. En dat is gewoon eigenlijk, stom gezegd, het innerlijke kind in mij die zich fijn wil voelen. Die wil, en dan niet dat iedere keer als ik een schommel zie dat ik erheen ga. Maar snap je wat ik bedoel? Dus het kan, in dit geval noem ik de schommel als voorbeeld. Maar het kan ook zijn, ik heb een trek in een ijsje. Maar het is 2 graden buiten, daar is het nu te koud voor. Nee. Ik ga dat ijsje kopen. Daar heb ik nu zin in, daar heb ik behoefte aan. En dit is nog het oppervlakkige, hè, wat ik noem. Als je diepgaander gaat denken van, hey, ik voel een emotie, ik voel me rot. Dan kan jij er naar luisteren en denken van, hey, dat is het innerlijke kind in mij. Die wil ook gehoord en gevoeld en gezien worden. En dat is de diepere laag. Dus innerlijk kindwerk is echt diep naar binnen duiken en de pijnstukken aan willen gaan. Jouw oude wonden willen herbeleven en voelen. Zodat het kan integreren en dat je het kan belichamen. En dat het een plek krijgt in je leven. Waardoor jij een band gaat krijgen met de volwassene jij en het innerlijke kind dat jij bent. En die twee, als je die, ja, als daar een coherentie, als je daar een relatie mee gaat krijgen en die gaat integreren in je leven, dan voel jij je heel en compleet. En niet meer afgescheiden. Want ik zeg ook wel eens, de incompleetheid die wij voelen als mens, dat komt omdat wij ons afgescheiden voelen van God, van andere mensen en van jezelf. En in dit geval is dus jezelf, je innerlijk kind, wie jij gewoon helemaal geen aandacht hebt gegeven. Als je dat wel doet, supergoed natuurlijk. Alleen ja, ik ben er nu echt mee bezig. En denk van, ben ik de enige die dat gewoon niet heb gedaan? Of, nou, ik heb het dus hier een boek. Eenzaamheid hoeft niet. En ja, dat is gewoon je volwassene en jouw kind samen, ja, tot in een relatie weer brengen. En ik heb wat bladzijden uitgezocht die ik met je wil bespreken hier. En dan krijg je echt zo'n heel tabel van hoe dat dan werkt. En als je dan van bovenin kijkt, dan heb je een keus van de innerlijke volwassene die zich heeft losgekoppeld van het innerlijke kind. Wat krijg je dan? De volwassene verbreekt verbinding met zijn innerlijk kind en laat dit in de steek om te voorkomen dat hij de gevoelens, met name de pijn, van het kind moet ervaren en er verantwoordelijkheid voor moet nemen. Dus jij neemt geen verantwoordelijkheid voor jouw pijn die jouw innerlijk kind voelt.
dan krijg je het onbeminde verlaten kind als resultaat. Wederzijdse afhankelijkheid en procesverslavingen. Nou, dat weten we, dat heb ik verteld, dat ik een afhankelijkheidspersoonlijkheidstoornis... Ik vind het zo'n raar woord, stoornis. Ik vind het echt alsof je dan iets... maar maakt niet uit. Het heet zo, dus laten we het gewoon daarbij houden. Het heet een afhankelijke persoonlijkheidsstoornis. Ook vind ik het woord raar, maar het heet zo. Dus die wederzijdse afhankelijkheid, die codependency, heb jij dus in je leven, in jouw jeugd ontwikkeld. Inderdaad, om die pijn niet te willen voelen. Je wilt je niet meer afgewezen voelen. Wat krijg je daaruit? Daar ontstaat please-gedrag. Komt daaruit voort. Maar, en dat is nog erger denk ik. Ja, nou ja, erger of minder erg. Maar drugs en alcohol. Je kan eten, suiker, sigaretten, cafeïne. Al die verslavingen die mensen hebben, komen dus voort uit het loskoppelen van jouw innerlijk kind. Dus iedere keer als je iemand met een sigaret ziet lopen, dan denk je, nou, die heeft zich losgekoppeld van zijn innerlijk kind. Echt, nou... even kijken. Maar ook qua mensen. Dus relaties, seks, romantiek, liefde, goedkeuring zoeken vanuit de buitenwereld. Ja, dat heb ik ook altijd gehad. De erkenning zoeken van een ander, ja, buiten mezelf. In plaats van dat ik gewoon het zelfvertrouwen heb van nee, ik doe het goed en het lukt me en ik kan het. Gewoon bam, ik sta en ik doe het. En dat gaat steeds veel meer komen. Hè? Ik zit misschien op 80%. Maar waar het waarschijnlijk vroeger gewoon 5% was. Dus ik ben al een heel eind gekomen. Wat je dan krijgt is of de controle of de weerstand. En de controle kan verborgen zijn en openlijk. Verborgen is macht toedichten aan anderen. Het manipuleren door aardig of verleidelijk te zijn. En het openlijke is het projecteren, wat je ook wel ziet bij mensen. Want ik voel me rot, daar ben jij verantwoordelijk voor. Dus beschuldigend, woede, irritatie, frustratie, geweld, leugens, bedreigingen, zwijgen... Iemand doodzwijgen, dat is ook het negeren. Kritiek uiten. Dus dat is dat. En de weerstand is de ontkenning, terugtrekgedrag, verdoofdheid, starheid. Dit is wat, jongens. En dan ben ik zo moe van het lezen, want het is niet alleen een boek lezen. Het is niet zo van, zo, dit ga ik eventjes lekker uitlezen, jongens. Het leest niet lekker weg. Het is echt weer teruglezen van, wat staat er nou? En... het doet natuurlijk innerlijk wat met jou. Dus behalve dat ik het innerlijk kindwerk volg bij mijn mentor, doe ik het ook qua boeken lezen en verder in mijn leven na die sessie. Want die eerste sessie was een reading. En daarin werd mijn auraveld, zeg maar, om mij heen werd gevoeld. En werden dingen besproken. Ik ben ook teruggegaan naar dat kinddeel, want je hebt verschillende kinddelen. Hè? Het is niet gewoon één bepaalde leeftijd. Je hebt verschillende stukjes waar je naar terug gaat. En dat is ook heftige shit, jongens. Dan ga je echt naar dat kindje toe. Wie jij was op dat moment. En wat dat met jou deed. En hoe jij je toen voelde. Wat je eigenlijk heel de tijd hebt weggestopt. Want jij wilde die pijn niet voelen. En dat dus. En dan heb ik hier de intentie, de keuze van de volwassenen. Dus te leren... om die verantwoordelijkheid te nemen voor jouw eigen pijn en plezier van het innerlijk kind. Dus plezier bedoelde ik dus dat ijsje en die schommel mee. Van nou ja, maak het uit. Al ga je huppelen in je huis of op straat, maak het uit. Doe gewoon. En ook die pijn natuurlijk. Neem daar ook de verantwoordelijkheid voor. En dan heb je het beminde kind. Dus als jij daar wel naar luistert, dan is het vol vertrouwen. Het is intuïtief. Het is creatief, fantasierijk, nieuwsgierig, gepassioneerd, vol verwondering, speels, energiek, enthousiast, levendig, spontaan, zacht, gevoelig. Nou ja, dat willen we natuurlijk allemaal hebben. Vandaar dat ik deze video ook deel met jullie. Van hoe zit het met jouw innerlijk kind? En ben jij bereid om naar binnen te keren en het werk te gaan doen? En dat vind ik wel belangrijk. Dan wilde ik ook nog bespreken, je hebt de liefdevolle volwassene die inderdaad dus naar het kind luistert en die het koestert en het troost en ermee praat. Dus van wat heb jij nodig, kind? Wat voel jij? Wat doet het met je? En als het kind een knuffel wil, geef jezelf zo een knuffel. Maakt niet uit. Juist. Of als het een babytje is in dit geval, wieg het in je armen. En dan kan je denken, ja, dat is raar, dat is stom. Nee, weet je wat stom is? Dat je jezelf heel je leven hebt aflopen wijzen. Dat is stom.
Want dan ben jij niet in alignment met jouw ware natuur. Want jouw ware natuur is een deel God. En jij bent een heel mooi persoon. Alleen wij zijn eigenlijk hoe wij in ons jeugd zijn behandeld. En soms kan het bij ouders zo zijn dat jij in een onveilige thuissituatie bent opgegroeid. Ik heb dat gelukkig niet gehad. Het is bij mij echt puur het pesten van de kinderen waar ik mee akkoord ben gegaan. Want ik heb er een betekenis aan gegeven. Ik heb niet gezegd van, hey jongens, bekijken jullie het even allemaal. Zo denk ik niet over mezelf. Nee, ik dacht ook zo van, nou, het zal wel, hun hebben het gezegd. Dus een stukje onzekerheid natuurlijk, wat al in mijn natuur zat. Waardoor ik nu deze shit alsnog mag gaan oprapen. En die liefdevolle volwassenen, die is dus daarmee bezig. Van het troosten en het luisteren naar het kind. En er een band mee te krijgen. En het weer vast te maken in plaats van los te koppelen. En die niet-volwassene, die voelt dus pijn, angst, verdriet. En voelt zich niet heel en compleet. En daar zit het hem ook in. Van ja, ik heb wel eens gezegd van ja, ik voel me helemaal niet heel en compleet. Nee, als jij dingen in de buitenwereld gaat zoeken om jou heel en compleet te maken, zou je het nooit vinden. Sterker nog, dan ga jij meer lijden veroorzaken. Want die persoon waar jij bijvoorbeeld waarde aan hecht, die kan jou weer verlaten. Dus voel jij je weer waardeloos. Nee, je moet eerst zelf met je innerlijk kind verbonden zijn. En dan kan jij in een veilige relatie stappen. En dat dus. Deze vonden we ook heel erg belangrijk om met jullie te delen. Die vond ik zo mooi. Steeds als we een euforisch gevoel van liefde en eenheid met de hele mensheid ervaren, dus de eenheid, komt dat doordat we van binnen intens verbonden zijn. Wij zijn in ons hogere zelf. Toen dacht ik, wauw, aha, eureka, ik heb het. Dit is dus het moment wat ik besprak met jullie van mijn Dark Night of the Soul. Dat ik zei van zo, ik voel me zo euforisch. En de volgende dag was ik helemaal, dat ik dacht van zo, ik voel me zo kloten. En toen dacht ik van, ben ik een bipolaire stoornis aan het ontwikkelen of zo. De ene dag voelde ik me heel goed verbonden met de natuur, met God, met de mensen, met alles. Ja, de eenheid. En de volgende dag totaal niet. Nee, toen was ik weer uit alignment. Toen was ik weer uit mijn ware natuur. En in die dark naar de soul, dan ga je natuurlijk ook van hot naar her. En hier staat het gewoon omschreven. Ik dacht, nou, dit boek is gewoon goud waard. Dus de innerlijke volwassene, die wel de verbondenheid met het innerlijke kind aangaat. Er zijn de gevolgen van het leven vanuit het hogere zelf. Dus jij hebt dan, zeg maar, de liefdevolle volwassene heeft dan een relatie met het beminde kind. In plaats van de niet liefdevolle volwassene met het verlaten, onbeminde kind. Dus als jij dat wel doet, en je gaat ook dat innerlijke kindwerk doen, zijn de gevolgen hiervan dat je je gefocust en verbonden voelt. Je voelt onvoorwaardelijke liefde naar jezelf en naar anderen. Je zet jezelf en anderen niet te schande. Dus dat is ook zoiets. Als jij die band hebt met jouw volwassenen. Jouw volwassene heeft een band met jouw innerlijk kind. Dan ga je niet akkoord met het projecteren naar de buitenwereld. Dus je hebt ook inderdaad mensen die hun shit naar jou toe projecteren. Hun voelen verdriet. Dus daar ben jij schuldig van. En wanneer jij, dat laat jij niet toe. Als jij helemaal geaard bent. En jij bent de volwassene met een goede band met jouw innerlijk kind. Dan ben jij niet afhankelijk van hoe andere mensen op jou reageren. Jouw eigen waarde hangt niet meer af van de buitenwereld, van externe factoren. Jij weet zelf dat je heel en compleet en goed bent. En dat is inderdaad, zet zichzelf en anderen niet te schande. Dus die volwassene, jij accepteert niet dat jouw innerlijk kind een ander pijn doet. Want mensen die pijn hebben, doen andere mensen pijn. Dat is het. Mensen die lijden, laten andere mensen lijden. Als jij gewoon lief en geaard bent en liefdevol en je hebt een band met jouw innerlijke kind, dan laat jij niet toe dat jij een ander pijn doet. Dat laat de volwassene jij, laat dat niet toe dat jouw innerlijke kind dat doet. Ik hoop dat ik het zo goed uitleg. Je hebt een hoge eigenwaarde, wat ik zeg. Dus niet de eigenwaarde van een ander af laten hangen. Je hebt zelfvertrouwen, je bent vrolijk, vredig, zacht en krachtig, medelevend, compassie, authentiek, oprecht. Je leeft in de waarheid. Je beseft de heelheid en de eenheid.
Je hebt een vermogen van creativiteit te uiten. Fysiek in goede gezondheid. Goede keuzes maken. Vermogen om te leven met en te leren van de gevolgen van de keuzes. Dus dan, ja. Dat is echt heel erg goed. En de wijze waarop wij onszelf eigenlijk heel ons leven hebben behandeld, is hoe wij zelf behandeld zijn. Dus als jij in je jeugd, jouw innerlijk kind, zich niet gehoord, niet gevoeld, niet gezien heeft, negeer jij dat zelf ook. Als jij dan die band niet hebt, hè, met je innerlijk kind. En daaruit komen alle verslavingen. En daaruit gaan wij leegtes opvullen. En ja, die leegtes die kunnen van alles zijn. Dat kan aandacht zoeken zijn. Dat kan egoïstisch gedrag zijn. Drank, alcohol, drugs, geld. Heel perfectionistisch willen zijn. Heel hard willen werken om jezelf maar te willen bewijzen. En daar komt het allemaal uit voort. Dus ja, ik vind het reuze interessant en ik ga heel veel sessies doen, net zolang dat ik er vanaf ben. Van de kerncognitie bedoel ik dan. En dat ik een band ga krijgen met mijn innerlijk kind. Dat is mijn doel. En daar ben ik al goed mee bezig. Het voelt ook steeds beter en het lijkt wel alsof ik meer energie ga krijgen daardoor. En dat ik ook natuurlijk wel veel verdriet heb. En dat ik daardoor heen ga door die pijnlijke stukken. En niet de hele dag, maar gewoon gedeeltes. Ik sta nu wel kwetsbaarder in het leven. Dus ik voel eerder dat dingen bij me binnenkomen. En dat is alleen maar goed. En de momenten wanneer je dat voelt, wees dan lief voor jezelf. En ook hier doe ik de Ho'oponopono. Ook naar mezelf, de volwassene ik. Van, oké, het spijt me. Wil je me vergeven? Ik hou van je. Dank je. Naar mijn innerlijk kind toe, om die band. Van, hé, ik heb jou mooi verwaarloosd. Ik heb jou niet altijd naar je geluisterd. En dat dus. Nou, ik hoop dat je het interessant en inspirerend vond. En dat jij er zelf ook wat mee kan. En onder mijn video typ ik ook altijd een tekst. Lees die ook, want daarin staan misschien weer andere dingen die ik vergeet te vertellen in de video. Ben je nieuw op mijn kanaal? Abonneer je dan. Druk ook op het belletje ernaast. Dan word je automatisch op de hoogte gehouden. Je kunt ook altijd een comment plaatsen onder mijn video. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Namaste.